Yo guys, welcome back to my YouTube channel. We here with Kevin. She gotta be back, bitch. When are we fucking again? Een copyright video, bro. What you mean? Are you vlogging? Man, copyright Nee, video. light skin mode. Ja, ons ook. Oh, en zo, kijk maar naar zo leek man. Kijk. Oes. Ja, het copyright nog steeds een video, maar oké. Ja, ik denk, ik ga maar nou een video maken. Ben ik een YouTube video maken. Wat is dat? Jij kan niet uitblowen man, zie je. Kijk je muziek. Oh hé. De copyright nog steeds. Ha? Kan ze niet. Ik ken de muziek. Ik weet op CapCut, man. Oh. Ja, maar het is fijn. Ons waarom moest je warm gejuist nou. Het is maar net een lekker vlog. Zie hoe gaat het? Promoting gangsterism. Ja, hij gaat niet zo doen. In en out, ja. Maar anyways, ja. This video you can watch while you eat. You understand? Zo net een klomp kak. Imagine me, bro. Imagine a person that's right now. Hey, I'm gonna watch this video while I'm eating it. Als je die man praat, klopt je kak hier zo. What the fuck? Eten, bra. Sinds ja, ons is ingemogen. Kijk hier, als maar net van nou. Dat we staan. Trouwens de proces, like. We staan. Bakjes lijkt ook maar daar met zijn mankik te in zijn haar zo. Ja, maar anyways guys, dat is dit stukje van de video hier. Mijn camera is gebreekt, of mijn screenprotector is gebreekt. Zo, ik kan niet like, verstaan. Ik kan niet, like Kevin kan nog niet zo mooi like, zoals ik aan die kant is, verstaan. Dus ja, hij lijkt een beetje, check. Dus hij is een beetje Afrikaan aan hij kan, like, Kevin go aan die kant toe. Hij wil verstaan, nou lijkt ik weer 70% genoeg. Ouwens draai 40 nou overtaking. Ja, schrijf eens learners volgende jaar. Ja, Hannes. Nee, je klikt aan ook graaf. Nee, joh. Wie schrijft nou nog fucking learners? We schrijven een lijstje zo. Nee, waar, ik is nu nog. Guys, ik is 23. Hoe de fuck? Ik is 23. Yo, mijn lapis is te hoog. Ja, hoor. Ja, loop je even door hier uit, bij die learners is het allemaal vuil. Nee, maar ons kunnen rijden, hè. Ons rijdt nou zo'n fucking. Hoe kan je zo skillen? Ja. We staan niet fucking. Nee, maar er zijn nog like, die mensen van die familie, kijk, zien ze. Antikkelen, die heilige man is zo vertraagd. Oh ja, ik ga net die lang post voor copyright met bro, man. Maar sorry. Ja, die lang post voor om TikTok, YouTube die sign te geven dat ik nog echt te verzin weet. Nee, kijk je. Kijk en don't tell me. Hoe is dat niet te wagen, nee? Nou, hij is echt de sponsor van die video van vandaag. Don't tell me. Ja. 40. Oh, tractor hit. Ja. Alles die we vandaag laten doen. Nee, sis. Wat ja, wat doen we nou doen? Zo, die ziel besluit moest. Nou, kijk je oors, hij moest nou een beetje jump doen, man. Zo oors het biceps, chest en shoulders gedaan. Owens en vrouwens. Ik kalf hier zo. Ik kalf. Van die man. Ik kalf. Staan die bicep goed. Waar je daar fliks over die man. Foot on the day. Zien. Like, als een volle zip-up. We staan, like, ik kan hem, like. Dus heb je gewoon ik kan over hem zip tot waar ik wil, zien we staan. Ja, die mensen vergeten dus te lang. En dan de fix. Gaaf, zelf. Adidas.com. Nee. Adidas.com en Crocs.com. Dat is een Crocs, jongens. Dat is Crocs. Dus ja, hij is de prijs onderaan moet hij. Dat is Crocs, zou je. Kijk, we staan. Hou je oors lekker hier. Kom, hou je. Hij wil nou light skin voelen nou, zien ze. Maar ja, kijk je vrijdag gaan we beginnen doen, hè? Dat doen leeg zo'n vrijdag, hè? Hou je zwaar. Swokken, sijpelen. Wie de fuck zou?
Smaak. That's why I wanna get white people friends, my bro. Because I'm fed up of drinking, my bro. Sinds I wanna nee, Ja. ek wil 'n bietjie diere jaag, man. Elke Sinds uur van die dag. nee, so sien. Bietjie like ek wil 'n bietjie diere jaag, man. Sinds Owens, shout out to Go Zibbo. That's our daily transport. public transport, public transport. Ja, But yeah, guy, yo, we already 6 minutes into the video since we waiting for the other, yo, can I say black people on this thing? hij is, Wait, sir. hij is restricted. Fuck! Oh, sorry. But we waiting for our other friends since so, like but he's coming from the mountains. even, It's a Bruce Colo. It's a Bruce Colo. yo, het reik in the natrium, yo. Oh, op YouTube say natrium is sodium, no? Please, Yeah. YouTube, thank you. Buddy. Is carbon dioxide. Nah, it's 80 physics, baby. It's 80, you don't have physics. Carbon Ik kijk maar dioxide. die. The natrium with the forex trading. Where does trading come in? Lekker sorry. Hey, my call you guys see a pot in. Sorry man, there's someone who This man just lost order because like he greets a guy, but now, Die kan maar niet voor fietsen man. nou moet ik een beetje kakelen, jongen. Ja. Zien ze, zie je. Hij lijkt nog dit kan. But yeah, like, this man's on an iPhone 13, man, you see. Maar ik moet een andere kant kunnen bro. But like, Maar dat ik kan weer die phone over. nah, but like, Ze begon. no shit, hey. Oh, ja, het is voor ons gespeeld, maar ik voel het nou afgedonnen. En hij voelt zich zo hond, zien ze. Zien ze. Zo hond. Get it? Hond, oei. Oh, wait, kom. Hond. Nee, Ja, hond. dat is zo. Bijna, hoor, hallo bij het. Oh, ik kan doen zijn boot zijn hier van zijn. Ik zie oudste nog in de. Ze lopen langs mij. Ja. Wat zijn vrouw mensen naam nog weer? Wat ook wel hallo. Castel Semenya. Hij geboden anti. Kijk, hij en toen zo zijn nog eens in zo. Ja, het is nog. Ja. Ik kom eens geen op tegen zo goed aan. Dat is iets. Wat? Like, power sport, bij construction niet. Proudly sponsored. Zie ze? Construction weer. Dus ik krijg net voor, ja. Zien ze? Bakjes de sok naar. Yes. Oh, en ze leggen een nose in hè. Waar heb je gewerkt aan die pak? Kijk eens, 4 maanden terug. 4 maanden terug. 4 maanden terug. Ik heb nog gewerkt aan die pad, nee. Ik zweer het je video, maar oké. Dat is een nose in die pad. 4 maanden. Hij komt zo met zijn massa wielen. Met een paar wielen. Te verstaan. Dat is goed zo, die paaien en let zo. Ik kan ook een skill zien. Ja. En ik is zo highly educated zien. Verstaan ze? But now we're taking a nice walk. Zien ze? Lekker. Ja, come to Pakkers de Hol. Yeah, very nice sceneries. Yes, Very- look here. We have fan court here. Very good. And on the left side we have fan court. And on the right side we just have the forest. We have the Amazon forest. And then look here. This was built 4 months ago. Nee. Go George. But wait, do you see the wow. Look at cut. You mustn't swing, huh? Does it look Shit. not good? That looks shit. But now it looks good, but yeah, it just Listen, I 40 kilometers per hour. seems like. Please follow the rules, please, guys. But yeah. I was net een enkele bit They, Oh, hele kicks me now. Quality is on point. yeah. I mean, like it's iPhone.
I have a Nokia 30 to the most. To the most. But yeah, Afgerond naast de 10 er staan. but yeah, guys, we're almost coming to the end of our journey. Say peace out. Ja, Peace out. kijk, if you haven't hit subscribe, wil staan. Ik wil er niet uit met zoiets. Kijk, je hoeft niet te subscriben. Je hoeft niet te subscriben te staan. Als je niet wil, hoeft je niet. Ja, Ik verstaan. Maar als je wil, dit man uit ja. It is free. Als je bak At the end of the day, it is free. Kijk, ons geven ze uitdaging. Als ons 100 views op dit krijgen, gaan ik bakken doen. Fight er aan voor eigen viewer. Hier, dus hier, hier en ook rijden. Oh, deze nieuws. Maar ja, guys, so you to subscribe. Het is maar net voor die fun zien. Het is maar net voor die fun. Ja. Ons wil die inkomsten maken, ons wil die. Ik bedoel ons wil. YouTube keep your money, man. Ons wil niet. YouTube zeg ja, ik heb ooit van soms in de rang. Ons kan eigenlijk een maand krijgen, ja. Ons kan eigenlijk een maand krijgen. Maar ik dank niet, niemand. But yeah, peace out YouTube. Peace out. Shabalaba. Peace out.